Welkom bij een nieuwe aflevering van Wat een Vak. Iedere week gaan wij op pad met bevlogen vakmensen om te kijken wat is nou hun vak, wat houdt het in en waar zit nou die passie. En vandaag zijn we op pad met de langst zittende kapitein van Nederland. Vandaag Wat een Vak op het Wad. Wij gaan hier niet hoor, het is 7 minuten over half 11. Hij zegt altijd, je moet van je hobby je werk maken. En als iemand dat heeft gedaan, dan is het Simon. En die staat hier naast mij. En Simon is de kapitein van de veerpont van Holwerd naar Ameland. Ja, dat klopt ja. En Simon, waar kom je vandaan? Waar woon je? In Holm. Op Ameland? Op Ameland. Geboren en getogen? Ja, geboren en getogen. Mag ik jou vragen, wat is jouw leeftijd? 65. 65. En je vaart nog steeds? Nog steeds ja. En hoe lang vaar jij al? Vanaf 1974. 1974. Dus Ja. Dat is nu vanaf je 18e. Dat wordt in 1 april wordt het 48 jaar. Hoe kom je erbij om op de boot te gaan varen? Nou ja, als klein jongetje ging ik wel met de beurtschippers naar Leeuwarden toe. Via Harlingen en Leeuwarden zeg maar. Wat is de beurtskippers? De beurtschippers die voerden vroeger de levensmiddelen naar het eiland toe. Oh, en op wat voor boot was Dat dat? was een binnenschipje zeg maar, van een pakweg 100 ton. Op hoeveel verschillende veerponten heb jij gevaren in al die jaren? Ik denk wel een stuk of 6, 7. Ja. Ja, En hoe groot was die eerste boot waar jij op voer? dat was de Prinses Maria Louise. Ik kwam hier 1 april, dat was mijn eerste werkdag en toen zei onze baas Hendrik Brouwer en zegt, ga jij maar even met de prinses mee. Ja? Even naar Holwerd heen en weer. Echt niet. En wat mocht jij doen tijdens die rit? Of Ik mocht sturen. Jij mocht sturen? Ja, zeker. Wauw. Denk je dat je ooit gaat stoppen? Of ga je gewoon net zo lang doorvaren tot je niet meer kunt? Nou, je moet gewoon een keer stoppen. Ja. Maar jij wilt die 50 jaar volmaken, toch? Nou, als dat kan, als ik gezond er toelaat. Ja. Is er iemand anders die 50 jaar gevaren heeft? Ik denk het niet. Nee. Hier niet in ieder geval. Uniek. Ja, dat is uniek. Vandaar ook. Hè? Ja. En je bent niet alleen kapitein op deze boot. Nee, op allebei. Ja. Op de Oert ook. Ja, Maar je vaart ook nog ergens anders. op de reddingsboot. Op de reddingsboot. Paardenreddingsboot, ja. De paardenreddingsboot. Dus dat is niet de gewone KNRM, maar dat is met de tewaterlating met de paarden, hè? Ja, dat is... En misschien leuk om even uit te leggen voor mensen die dat nog nooit hebben gezien. Wat gebeurt hier dan? Wat is dat? Nou, je ziet echt de tewaterlading, hoe dat vroeger gebeurde met die paarden, zeg maar. Dat zie je in leven en leven en dat is hartstikke mooi, hoor. Je stopt er het uit en brengt 4 herein, hè? Ja. Het is echt een beetje een toeristisch evenement eigenlijk. Ja, zeker. In de vakanties dan hebben wij die demonstraties. Dat zijn er 12 op jaarbasis, zeg maar. En echt in de zomer dan heb je zo'n 1000, 2000 man er omheen staan, hoor. Ja, ik ben er al vaak geweest. Ja, Het is hè? altijd machtig. Ja, nou dat is het ook. Als jij iets doet, dan blijf je dat doen. Ja, zeker. Heb je dat met alles in je leven? Ja hoor. Ja? Ja, ik sta ook altijd volkomen achter mijn werk, hoor. Mooi. Ja. Maar ben je ook al zo lang getrouwd? Ik ben getrouwd, ik heb 3 kinderen, ja. En hoe lang ben je getrouwd? Vanaf 79. Dus jij werkt hier al langer? Je bent eigenlijk al langer met Wagenborg getrouwd dan met je vrouw? Ja, dat klopt. Ja, geweldig. Ja. Wat is nou het mooiste om op deze boot te mogen varen? Ja. Ik vind het manoeuvreren, dat is mijn ding. Ja? Ja. Gaat het nooit vervelen? Nee, dat verveelt niet. Kijk, je hebt ook wel eens windkracht 10, 11. Ja. Dan moet je ook zien dat die boot aan de kant komt. Dus, Ja.
En Ja, dan vooral het daarom aanleggen is ik dan zeg waarschijnlijk- tegen die jonge knapen ook altijd, je moet gewoon oefenen. Je kan niet vaak genoeg, weet je. Want daar leer je van. Ik kan wel merken of Simon aan het stuur zit of iemand anders. Ja. Ja, bij het aanleggen dan denk je, oh dit was niet Simon. Oh ja? Wat is nou het manoeuvreren is dus het mooiste van je werk? Ja, dat vind ik het mooiste, ja. En wat is er ook iets wat je niet zo leuk vindt aan je werk? Nee hoor, nee, dat heb ik niet. Dat heb ik niet. Ik ben Alles mooi. altijd gemotiveerd en ja, ik ga met plezier naar mijn werk. Daarom hou ik het ook zo lang vol. Ja, dat denk ik ook. Ja. Geweldig. Heb je nooit gedacht ik wil wat anders? Nee, nee, nee. Het enige, dat was vroeger, toen ik hier in de beginjaren kwam, had ik wel naar zee gewild. Oh, ja? Ja. Naar de grotere zee. Want dat mis ik. Dit is ook een zee. Ja, de Waddenzee. Ja. Maar dat mis ik. Oh. Ik had wel eens een reisje willen maken met een zeeschip. Naar? Maakt me niet uit. Maar bedoel je dan ook een soort een passagiersschip? Nee, gewoon een vrachtschip. Oh, een vrachtschip. Oh, en dan intercontinentaal. Ja, kijk, dat stukje dat mis ik hier. Ik Ja. ben over het hele Wad geweest Ja. en ja, dat heb ik niet gedaan. En ja, nu doe ik het niet meer hoor, maar vroeger wou ik dat nog wel eens. Hey, en het is een operatie met ongeveer, we zaten net al even te rekenen, ongeveer 17 collega's hè, die op Holwert en op Nes en op de boot zelf. Ja. Om al die 1200 mensen per keer aan boord te krijgen. Ja, het is niet elke rit hoor. Nee, dat je, gelukkig niet. Nee, oké. Maar vandaag wel. Vandaag is een drukke dag. Ja, mooi. Mensen Ja. hebben allemaal naar Piet Polsma geluisterd. Ja. Dus en dan reageren ze erop en dan komen ze massaal hier naartoe. Ja, want de dagjesmensen komen echt uit het noorden, hè? Nou, dat zou ik niet te hard zeggen. Ik kom Oh. ook wel elders weg hoor, verder het land in. Oké. En dan en kunnen jullie ook zien of iemand een dagjesmens is of dat iemand langer blijft? Hoe weet je nou van hoeveel kijk, boten als er ze weer met een terug grote moeten? koffer aankomen, dan weet je dat ze langer blijven. Ja. Dus, Maar jullie houden alles wel een beetje bij, de getallen. ja. En een rugzakje met een fiets, ja, die is voor een dag. Ja, precies. Nou? Ja. Simon, wat denk jij? Kan ik zo'n bochtje maken? Oh, ik denk het niet. Nee? Nee, denk het niet. Nee, Zullen we dat dan maar even proberen? Ja, ik vind het best hoor, maar Dat komt niet goed. daar moet je voor geoefend hebben. Ja, dat zei je al. Veel oefenen. Maar je Ja. moet ergens beginnen, hè? Ja, Met oefenen? ja, maar niet op zo'n manier. Simon, je hebt nu bijna 50 jaar werk je hier. Ja. Als jij nou stopt met werken, hè? Ga je dan ook een afscheidsfeest geven? Met ons ploeg. Ja? Ja. Mogen wij dan ook komen? Nee. Nee, dat doen wij als ploeg. Dat is helemaal goed. Heb je nog een toekomstdroom? Gezond blijven. Gezond blijven. Ja. En nog van een heel lang pensioen Hier, genieten. kopje er goed bij houden. Ja, Ja. mooi. Mag ik jou heel erg bedanken voor deze machtig mooie vaart. Tot je dienst. Ik vond het ontzettend leuk.